Dus ik denk, ik doe iets oranjes aan, een oranje broek. Oranje broek? Ja, het is oranje, ja. Ah, oké. Okay. Ja. Nou ja, vanavond is het thema, zag ik net, Ticket to the Tropics. Wat is jouw tropische verrassing, Dino? Het is wit en ik heb tropische kleurtjes. Nou, ik vind het erg meevalt, maar dat maakt niet uit. Kan het ook niet, of is het erg veel? Het is echt van glitter, hè? Mensen, wat ontzettend leuk dat vanavond hier mag zingen. En wat ben ik ontzettend trots dat jullie er ook allemaal zijn. Hij is zo enthousiast en hij denkt, ja, ik ken elk liedje uit zijn hoofd. Hij zet alles mee. Nou, leuk dat jullie weer kijken naar mijn nieuwe vlog. Ik moet je zeggen dat ik ontzettend veel leuke reacties gehad weer op de laatste. En voor alle mensen die natuurlijk niet de vlog volgen, kunnen natuurlijk ook gewoon kijken naar Instagram Story. Of gewoon TikTok, alles gewoon. Hebben wij ook nog Facebook en Twitter. Ik zou het bijna vergeten. En ja, ik ben nu onderweg naar de lunch van Harry Mens. Dat is altijd op Prinsjesdag en dat is het vandaag. Dus ik denk, ik doe iets oranjes aan. Een oranje broek met een paar oranje letters. Dan moet het goed komen. Oranje broek? Ja, het is oranje, ja. Ah, oké. Okay. Ja. Ja, en we zijn onderweg naar het Olympisch Stadion. En daar hebben we zin in, want ja, ik ga er optreden voor 250 mensen. Dat is natuurlijk superleuk. En ik zou je zeggen, de laatste keer was het ook een groot feest. En dat nu weer. Dus fijn dat al die mensen moeite hebben genomen om daar een kaartje te bestellen. En oh ja, vanavond is het thema. Zag ik net, Ticket to the Tropics. Ik ben nou niet zo tropical gekleed. Ik heb gewoon een mooi zwart pak al, maar dat mag ook wel. Wat is jouw tropische verrassing, Dino? Het is wit en ik heb tropische kleurtjes. Nou, vind je dat erg meevalt, maar dat maakt niet uit. We gaan kijken hoe de mensen... Maar het gaat om de gasten. Het gaat om de gasten. En het is natuurlijk weer prachtig weer, dus dat treffen we wel. En we hebben mazzel, want ze gaan zo de weg afsluiten. Dus we zijn net op tijd om nog naar Amsterdam te komen. Wat dacht je daarvan? Toch nog een beetje geluk. Ja. Kan toch ook niet? Of is het erg veel? Nee. Je hebt weer eerst je jasje erover. Ja, ik denk dat ik het jasje van overhaan haal, want dit is toch, wordt toch een beetje... Nou ja, kan nog wel toch, of niet? Het is echt van glitter, hè? Nou, je staat nu in het donker, de vorige keer in het licht. Dus nu heb je meer van het licht wat er staat. Ja, dit is toch helemaal gek, of niet? Ja, heel mooi. Kan dit ook nog zo doen? Maar daar heb ik geen zin in. Is dat top? Ja. Dag Jeffelyn, hier is Gerard. Hoe is het met je? Goed met jou. Ja, goed om een keer weer te zien, man. Leuk. Ja, zien me. Hey, ik ga even kijken of misschien kan je vader of Kitty wel even wat opnemen zo direct. Dan kan je een stukje zien van het optreden. Is goed. Goed? Ja. Nou, dan hoop ik tot snel, hè, vriend. Doeg, wat een heerlijk, lekker, spontaan kind. Eén oortje heb ik eerst nog genoeg aan. En wat ik ook zag, is dat er iemand in ons midden is die hier al hoeveel keer is geweest. Dylan, welkom terug, vriend. Wat fijn dat je er bent. Ja. Een applaus voor Dylan. Hoeveelste keer is het gegaan dat je hier bent? Zeven. Zevende keer, de Amsterdamse zomer. Heel gezellig, heel gezellig. Nou, wordt vanavond weer dansen, dat beloof ik je. Lieve dames en heren, ik wil graag een heel verhoogd applaus voor niemand minder dan Gerard Kuri! Zo zeg, ik denk dat er een klein glittertje bij komt, het altijd goed. Het was vanavond een speciaal, toch ook een soort opdracht dat het een soort tropisch moest zijn. Ja, dat is bij een paar niet gelukt, zie ik, hè. Mensen, wat ontzettend leuk dat ik vanavond hier mag zingen. En wat ben ik ontzettend trots dat jullie hier ook allemaal zijn. Dames en heren, in 1985 begon mijn carrière. Ik was nog jong, ik was best wel knap toen. Ik had nog heel veel haar van mezelf. En ik was 12 kilo lichter. Maar dat geheel terzijde. En mijn eerste hit ga ik jullie zingen en dat heet Love Is In Your Eyes. Love is in your eyes. And someone's gonna love you. Oh,
hoeveel mensen er zijn. Ik ben er hoor. Even kijken. Hier dan. Links. We doen een Willeke en Willy, Betty met die. En hij deed mij een keer elk liedje uit zijn hoofd. Hij is ook alles mee. Hij zat er goed vooraan, hè? Ja! En Dil, waarom is Gerard dan zo leuk? Hij is gewoon de beste. Precies. Ja. Kijk, die kan je in je glitterzak steken. Die kan ik even in mijn zak steken. Ja. Zo. En hij vindt me nog heel lief ook, heeft hij gezegd. Nou, ja. Dat is ontzettend aardig. Echt, hè? Nou, ik heb weer een uur op de handtrainer gestaan. Het ging niet vanzelf vandaag, maar het gaat het wel meer niet. Ik vind het toch wel heel knap dat ik dit gedaan heb. Dus het is mooi weer. Dus ik ga nu naar buiten. Ik wens iedereen een hele fijne dag. Nou, ik zit hier samen met mijn lieve collega Irene. Op 1,5 meter afstand. Dat was een heerlijk dagje krijgen we nog. En morgen ook nog over. Maar goed. 30 graden. We gaan genieten, Irene. Mocht je nog geen abonnee zijn, dat kan je gewoon worden. Kost je helemaal niets. Ik zou het hartstikke leuk vinden. En natuurlijk van de week hebben we ook nog de finale van de Mask. Nee, wat zeg ik? Van The Voice Senior. En volgende week beginnen we met de Mask zingen. Dus... Genoeg TV. Dankjewel, tot de volgende keer en een fijne dag. Dag.